Zo'n jonge knaap die dan, zo'n boerenzoon uit Gouw, en die dan op een voetstuk komt en daarna zien dat sommigen schreeuwen zelfs van 18 jaar lang onverslaanbaar is op een kwarte baan. Nou, dat fascineert mij persoonlijk en dat is mijn persoonlijke drive om erachter te komen wat er nou maar die pendule wat. Het grote succes van Ulbe van Dijk komt op 11 januari 1864 in de Prinsentuin in Ljouwert. Ik zie Ulbe van Dijk helemaal voor me als een jonge knaap van een jaar of 29 die voor het eerst naar de grote wedstrijd in Ljouwert gaat. Ik zie hem dan voor me dat hij zijn reden zonder bent in Gouw, werd er wennet. Dan misschien over de zwetten naar Ljouwert rijdt. De marechaussee die moest de mensen van de Ierzorg horen. Er moeten 15.000 mensen west hebben. Hij hoorde ik net één keer een beslissende derde rit te rijden. Hij won alle keren strijd in twee wedstrijden. En hij wint dan die prijs. Dan moet je kiezen. De klok, de pendule die beschikbaar gesteld is, of 150 gonnen. En dan kiest er de klok. En hij moet zijn hebben van, als ik dit ooit verkeepje zal, uit jarmoedige omstandigheden, dan zal dit het laatste wezen wat ik ooit verkeepje zal. Ulbe wordt riek. In de winter van 1864 verzinnen er in 10 dagen tijd 600 goenen. Een kapitaal als je bedenkt dat het iersalaris van een squalmaster in die tijd op 400 goenen zit. Maar dan rekt het er in financieel zwier waar. Troch de landbouwcrisis, die kost een soort boeren uit die tijd. Door de veepest rekt het er vee kwiet. En hij had een begruttelijke huishouding met alve been. Langomlet eindigt er als arbeider in Dronriep. Hoe dan ik in 1891 dan besluit om uit jarmoede al zijn belangrijkste prijzen, om die via een loterij te gelden te maken. Een verlotting, maar dan alleen nog onder de bestuurders van de iersverenigings. Die hebben wel zinten. En boven dat hoeft het grote publiek dan ik net te witten van zijn persoonlijk verlies. Een Age Hielke Tromp, uit de bekende familie Tromp, die ziet in de verzekeringsmaatschappij wat zijn. En we hebben wel navraagdingen bij die familie, maar we komen er net uit waar die prijs van deze man tenslotte te landen komt.